is Ire van Kammen. Ik ben fractievoorzitter van FNP Achtkarspelen. Ik ben trouwd met Witske. Treien ben. Waarvan dus hier ontvallen is. Ik ben vanaf 2014 in Rie en 2021 fractievoorzitter van deze ploeg. De fractie van de FNP bestaat momenteel uit 5 leden. We zijn begonnen in 2022 met 4. Maar in maart is... wie bij maart nou? Ja, maart is Jacob Hoogheemstra is oerstap van het GBA naar de FNP. Dus we zijn nu met 5 fractieleden. De jongste is 223 en de oudste is 80. Dus we zijn ruim vertegenwoordigd in alle leeftijdscategorieën. We hebben een vrij stabiele fractie. Er werd elk zijn taak naar wens uitgevoerd. De FNP is een lokale partij, dus geen landelijk, we zijn wel provinciaal, maar we zijn wel een partij van wat midden in de gemeenschap staat. We zijn dus ook goed bereikbaar voor uw mensen, daar doen we ook voor, dus dat maakt het misschien wel het verschil met de andere partijen. We hebben wel vaak de moeilijkheden die er in de gemeenschap binnen brengen we ook wel naar voren in de Rie. Dus wat uw opdracht is die we mij krijgen en wat uw programma onbeduidt, daar staan we voor en daar hebben we uw uiterste bij de meesten voor op. En ja, de opdracht nu Den Haag gaat wat minder mee als wat er in de gemeenschap speelt. De FNP staat voor al het warmen in Achtkarspelen. Dus net alleen voor Boetenpost en Strusteveen, maar voor al het warm. Ik de liedste warmpjes. Waar we zo druk op mij zien, vooral is de woningbouw in. Oh, nou, nee, daar komen twee fractiegenoten binnen, maar we hebben een fractievergadering hier rechts van mij zit Wopke Veenstra en dat is Pieter Kloosterman. Beide, het ene is Stiepe, fractielid, en de andere is fractielid van de FNP. Maar we gaan even over de liedste warmpjes. De FNP maakt het zich sterk voor de liedste warmpjes. Dat de voorzieningen in stand houden worden, dat we zo vol mogelijk bezieken om de leefbaarheid in de warmte goed beter houden, goed te barren. En dat we dus in de liedste warmpjes woningbouw plegen willen. Het is moeilijk, maar we zullen toch het uiterste bergen voor de waan om die warmpjes de groei mogelijk te maken. Dat is eigenlijk de inzet van de FNP voor de liedste warmpjes. Het imago van de FNP is wel een beetje dat we een taalpartij zijn, en vooral het Fries. Maar dat is al lang achterhellen. Wis is het Fries belangrijk voor ons, een van de belangrijkste punten. Maar dan kun je de eigen net sluiten voor dingen. En er zijn heel veel oorlogwichtige dingen in deze wereld. En daar staan we als FNP ook voor. Wat er in de gemeenschap leeft, daar komen we voorop en we bezieken onze mensen uit onze gemeente zo vol mogelijk te betjenen. En dat doen we wat alle leeft en meestal ook in het Fries. Zelfs hier in deze regio is het Fries de taal die we gebruiken. Maar daarom, als je in het Hollands bier in de Tweede Rijkstaal, dan zijn we echt wel verstaan en ik wil duidelijk maken waar we het over willen. Dus dat is geen probleem. Maar net alleen de Fries, we zijn een partij die het echt dat doet. Ire van Kammen is fractievoorzitter, daar kunnen we als fractie gerust op wijzen, wees mee wijzen. Deze man had hier een ervaring hier in de Riet. Nou, de laatste periode, nota is de fractievoorzitter. Als we als Rietsleden hier en daar een dossier hebben, zeggen hoe zit dat? Ire van Kammen weet alles, want het is krekkenarchief. Daar kunnen we wees mee wijzen. Daar stuur ik me bij jongen. Ik ben er nog steeds een eer bij. Ik meid hier een meisje man die er kwart keer in de vergadering strak voorzitter. Hij had hier in de bouw omsleen dat er een man van actie en daden. En dat vinden we in de fractie ook. Dankjewel voor deze inbreng van jou op deze vergadering. Als er verder geen vragen met een gezondvraag, dan sluit ik bij deze de vergadering en dan wens ik je een bot dus. En nou, ik geef je dus de maand dat het zit.